Juan Ramón Jiménez, een Spaanse dichter natuurlijk. Niet in het Nederlands vertaald. Ik heb het zelf met waardigheid proberen te vertalen. Hij won de Nobelprijs in 1956. 3 dagen later overleed zijn vrouw aan borstkanker. 2 jaar later overleed hij in eenzaamheid. Maar hij schreef dit gedicht al in 1950, toen hij net in de 20 was. Zijn vader net was overleden. En ja, ik wil dat voorlezen ter herinnering aan de mensen, de slachtoffers en hun familieleden. Okay. Ook de titel leek me heel toepasselijk. Het is de El Viaje Definitivo. Dat betekent de allerlaatste reis. En ik zal gaan en de vogels zullen blijven zingen. En mijn moestuin zal blijven met zijn groene boom en zijn witte waterput. Alle avonden zal de hemel blauw zijn en vredig. En zullen de klokken van de klokkentoren luiden zoals ze vanavond luiden. Ze zullen sterven, zij die mij lief hadden. En elk jaar weer zal het dorp veranderen. En in die hoek van mijn bloeiende moestuin, met zijn witgekalkte muren, zal mijn ziel rondzwerven, nostalgisch. En ik zal gaan en ik zal alleen zijn, ontheemd. Zonder groene boom, zonder witte waterput, zonder blauwe en vredige hemel. En de vogels zullen blijven zingen.